Het is belangrijk dat wij vanuit Nederland realiseren dat wij in een koninkrijk zitten met landen die gelijkwaardig ook onze partners zijn om het koninkrijk van Nederland naar een nieuw niveau te brengen. Daarbij is veel samenwerking nodig als het gaat om klimaat, als het gaat om economische zaken, als het om de grenzen gaat. En ik vind het heel belangrijk dat we hier nu samen zijn om juist die samenwerking te versterken. Want wij hebben Aruba, Sint Maarten, Curaçao hebben wij nodig. En ik hoop dat we vanuit Nederland ook kunnen kijken wat we voor de landen kunnen betekenen. Kan men nou deze banden nog versterken? Zoals we zien nu dat er misschien nog opkomst voor een recht kabinet gaat vormen. Ja, ik denk dat het belangrijkste hier nu is dat wij luisteren naar elkaar. Ik ben nu 3 jaar Kamerlid en ik heb gehoord dat er op Aruba bijvoorbeeld ook soms onvrede is over hoe het is gegaan met de situatie na COVID, COHO. En we hebben daar ook echt iets mee gedaan. Uiteindelijk die wet is niet doorgegaan op die manier. Dus je merkt dat als je luistert, je voor elkaar begrip krijgt en dan ook met elkaar zaken met elkaar kan doen. Dus ik hoop dat we naar elkaar kunnen blijven luisteren, want dat is sleutel. Heel vaak hoor ik dat er niet geluisterd wordt en dat de landen doen wat ze willen. Nederland doet wat Nederland wil. En dat komt de samenwerking niet ten goede. Dus ik hoop dat we een vernieuwde samenwerking van eenheid kunnen aangaan. Maar het begint met oprecht luisteren naar elkaar waar de pijn zit, maar ook waar de kansen zijn. Armoedebestrijding, maar ook de problematiek met de studenten die ze geen huisvesting kunnen vinden. Kan de Tweede Kamer iets aan doen? Ja, zeker. Een groot probleem wat we ook vandaag weer gehoord hebben is studenten komen om te studeren, maar lopen tegen huisvesting aan, financiën aan. Ze zijn eenzaam, ze hebben geen netwerk. En dat zijn allemaal dingen waarvan ik denk, we kunnen als Kamer, dat kan beter. We hebben stappen gezet, bijvoorbeeld implementatie van BSN-nummer. Dat toen ik Kamerlid werd 3 jaar geleden was dat er nog niet. Je ziet dat het nu komt, maar we zijn er nog niet. Als het om huisvesting gaat, als het om financiën gaat en zorgen dat er een goede informatie van tevoren is, voordat mensen komen waar ze terecht kunnen. Daar is nog heel veel werk aan de winkel en daar hoop ik een bijdrage aan te leveren.